11 Frieske steden, zo'n 150 vrijwilligers, 234 kilometer en 15.000 enthousiaste fietsers. Hoe wie harendij. Vanuit Bolsward zoeken wij waarom op de Fiets Alversterentocht editie 2023. Goeien en welkom bij dit programma over de Fiets Alversterentocht van Omroep Friesland, maken in gearwerking met RTV NOF en Omroep Zilt. De hele dag hebben wij de fietsers volgen door uw prachtige provincie. Onder omstandigheden die het volle beter wie als vliegen zelfs. De zinnen kwamen erbij, temperaturen wie best wel te dwaan, het wie droeg. En er stier misschien wel een beetje een hudde wien, maar het wie al met al prima te dwaan. Als eerste gaan de fietsers het noorden in. Haas, Frenscher, Dokkum en Leeuwarden. Maar vanzelfs, eerst die start in Bolsward, Maas om 4 uur. Lekker trofies eigen tempo een beetje verst voor en net te gek. Lekker genieten goed. Gewoon een rot raapje. Veel plezier. Ja, succes hoor, hartstikke goed. Hoi, hoi. Het wie werd petiert. Wat maakt het nou zo mooi om hier voor de 20ste keer te staan? De variëteit om mensen. De Noording gelijk in de klein. Ja, ik vind het wel mooi. In Friesen en Belgen en alles komt voorbij. Zo noemen we een bekende Nederlander. Ik heb vanmorgen Jacob en de zanger van de kast. Hoe heet hij wel? Nou, mag ik het niet. Maar die hakt jongen. Isbranders van Popta, van nylon. Dit is een bijzondere fiets. Heel anders dan wat ik heb. Waarom? Omdat ik geboren ben nog niet op mijn rechtje. Daar kan ik net mijn voeten broeken. Dus vandaar dat ik een fiets heb, maar dat ik mijn hand kan bewegen. Om zo vooruit te komen. Hoe werkt dat dan? Dat werkt het steeds maar zo. Deze beweging. Maar dan nog eens om, want anders dan gangst op. Want anders fiets ik achterstevoren. Ja, dat heb je net, hè? Nee. Aha, en kun je dan maar de voeten sturen? Ja, liefst een beetje maar de voeten, maar het meeste ik maar de hand. Ja. Of dit wordt de 4e keer. Hoe vaak heeft je hem uitgefietst? 1 keer. 2 keer heb ik opgejoend vanwege het slechte waar. Ja, vliegt hier vooral. Vliegt hier vooral toen ben ik gestopt in Holwert. Dus nee, ik hoop hem goed uit te fietsen, maar het mooi waar. Dus dat komt zeker wel goed.
Voor wie zitten jullie hier? Voor papa. Jullie hebben jullie die zelf gemaakt? Ja. En is papa er al bijna, weet je dat? Geen idee. Nee, jullie zitten er luxe bij op een stoel hier achter. Zie je wel wat of zie je alleen de achterkant van het bord? Ik zie wel wat. Ja, waar kom je in voort? Wij komen uit Den Haag. Uit Den Haag? Ja. En waarom dan hier in Middenskeer wacht je op Heid? Nou, omdat ik oorspronkelijk uit Weer kom, wat je vlakbij ligt. Dus wij zijn in gewend om op 12 Pinksterdag dan hier onmoedig hier voor de fietsers. Ja. Heb je nog een leuke kreet die je roept als iemand voorbij komt? Nee. Niet hup, hup, hup? Nee. Helemaal niet? Nee. Oh. Het is hier aardig stil, Jacob. Maar zoals je schenkt, er komen een soort fietsersdel. En die gaan nou verder naar Sint-Anne die kant uit. Jongens, het gaat lekker, hè? Het gaat lekker of net? En, dat zei ze al, er zijn meer omroepers hier. Simone heeft ook hem hellen. Hoe is Simone? Nou ja, het gaat eigenlijk wel relaxed. Ja? Ja, eigenlijk wel. Maar dat... Ik heb wel hudde wien. Ja, dat zal van de middag nog wel even pittig worden. Maar voorlopig waaien wij richting Bolsend. En mevrouw, Joost zit hier echt speciaal voor in, of net? Ja, ik ga 2 beppers dit naaidag. En ik zou beppers zitten bij de Van Hanskerk, dus in Sint-Anne, en al even wuiven. Maar de ene kwam van de fiets en die moest me even omhelzen. En dan hoorde ze, hey Beppe! Hoe zie ik er rekken om mis? Ja, prachtig nou, let nooit voor, hè. Ja. Lekker of net, Joert? Ja, het verbaast me echt. Ik had het volle erger verwacht. Ik denk, ik wil het heel zwier, maar nee, het fietst gewoon lekker. Waarom is dat toch? Ja, ik weet het. Dus iedereen door hun wien is aan, maar iedereen fietst mij ook horen. We doen het uit de jaren. Iedereen houdt de wien wat uit de wien, dus ja. Waarom nou zo'n oudere fiets? Dat is een goede vraag. Dus om snel met de jongen wat tot stand komen. Toen wat drank op heen. Toen gingen we op meer 2 kaarten. Toen moest ik maar wezen. Ja, en toen tocht hij hem, lieten we op een oude fiets gaan en net op een racefiets of iets oors? Nee, dan moeten we een beetje uitdaging zitten. Zo'n racefiets, dan gaat het al je vanzelf. Dat heb ik als dient. Dus dan moet wat oors. Ja, Frederik die laakt het nog wel wat suggereren. Is het wel wat te dwan op die fiets? Ja, het hebben we goed te dwaaien. Weer nou in de wind, dat is wel een pittig. Maar nou ja, vanaf halve dan lijkt het beter. Die racefietsers van Sint-Wurre, die hebben gewoon, die zitten vast aan de traper. Maar deze koe wilde net meer van, Jan-Paul, wat is er, wat heeft u hier? Ja, mijn schoen wil niet meer loskomen van de fiets. Dus in plaats van inklik vanaf de fiets is het inklikken uit de schoen. Dan was de hele tijd gewoon de schoen uit en aan. Ja, dus ik hoop dat ze er nu wat aan kunnen doen. Dan zullen we eens zien? Er moest een nice schroef, een boutje moest erin. Dus die weer eruit raken. Dus, maar dat komt wel klaar, dan kan de raad mee verder. Prachtig. Hey, Jean-Paul, jongen, dit komt helemaal goed. Ja, dit gaat helemaal goed komen. Ik kan zo meteen gewoon die tocht afmaken, zonder problemen. Heel soort willen dan. Ja, dankjewel. Er is al jaren en jarenlang een man, die stiet je dan in Ljouwert. En dan kom ik gewoon en dan springt hij naar mij toe. En hij houdt in mijn snoepjes. En hij weer er weer. Dus deze man, ik weet net wat het is, ik ken hem net. Maar elke keer, nou misschien nog wel 10 hier, krijg ik snoepjes in Ljouwert van deze man. Ja, dat is ik de oversteden toch. Dat is zo fantastisch. En daar zijn een heel soort auto's en het binnen echt wel een soort mensen die dan deelnemers opzieken. En wat u opvoeren wie een Belgische auto. Dus ik zal even zien of ik hier met iemand praten kan. Barbara, dat is onze geweldige hulp. En zij is er ongeveer 1 keer in de 2 uur. En dan staat ze klaar met allerlei lekker eten. Ah ja, Barbara, waar sta je dan allemaal? Welke plek in de provincie heb je gehad? Ik ben in Holwert gaan staan. Nu hier en dan straks in Elst ergens. En dan denk ik nog Oude Mintrum en de finish.
Wij staan even correct om het hoekje. Als je zo de hoek omgeeft straks, dan komt ze dus, bij de stempelpost. Maar dan kun je even zien, ik zie er echt een kloft mensen komen rennen. Het is nou een wandeltocht, het is een kuiertocht hier op dit moment. Ik zie er echt supersonische fietsen, echt het beste van het beste. Maar dit is een harde kwaliteit, dit. Dit is een harde kwaliteit? Ja. Wat is deze fiets? Ik denk wel 20 hier, denk ik. En hoe vaak heeft hij deze route al dien? Deze fiets weet ik net, maar ik weet mijn keren wel. 18 keer. Je nog hier op een gewone fiets? Jazeker. Ja. Het verschil moet er zijn, hè? Je wou het verschil maken? Jazeker. Kijk, zo voor racefietsers moet er dan iemand zijn met een normale fiets, toch? Maar doe je vaker dit soort afstanden op een gewone fiets? Nou ja, niet zo ver. Nee. Dus de grens is toch wel vaak wel 40, 50. Dus, daar ben je al ver overheen. Hoe gaat het? Ja, goed. Ja, een beetje tegenwind gehad, maar we hebben zometeen lekker wat wind mee. Dus daar kijk ik ook wel naar uit. Het lint van Albesterde fietsers wordt alsmaar langer. En daar werd de eerste fanatiekelingen om 11:10 alweer in Bolsward aankomen. Komen oren daar om 11:04. Maar hoe dan ik, voor alle je yield, het dreigste stik mat dan nog komen. Die Zuidwesthoeken in, op naar Snits, Driels, Sleet en de bosken van Oudemarmie. Welkom terug allemaal. Ik zei, wij gingen gewoon hut. Ja, geen schema, maar gewoon trokkenallen. Ja, we rammen gewoon af en toe stop je even en dan nemen we even een hapje en een drankje. Maar daartussenin geven we wel gangering. Ian die riet dan even voorop en dan haal je elkaar in en dan riet de oren voorop en dan riet je net een hele tijd alleen nog voorop, zeg maar. Dan is het wel goed te doen. En als je nou eerlijk bent, is er iemand die het eens wat de mink opwerkt doet? Die staat vooraan. Die staat nou daar, inderdaad. Oh, dit maakt we even zien. Ja, komen de laatste fietsers komen binnen. Dit is met de sombrero's. De sombrero's. Die man die hakt oors aan de zien. Dat is geweldig. Ian horen, dan wordt de laatste stempel zet. Als ik nou 1 minuut erin ben, komen ze er dan nog terug net? Dan krijgen ze van mij nog een stempel. Zolang wij de stempels nog net inleveren hebben bij de bezemwagen, onze technische bezemwagen, krijgen zij nog stempels. Jo, binnen 82 jaar. Jo, zitten op een fiets. Dan is de vraag vanzelfs, hoe gaat het? Prima, Joert. Hartstikke mooi. Net warm, hier ruim. Zo'n Elfsteen meer van mij nog. Ja, waarom toch jou mij? Omdat ik altijd elke dag op de fiets zit en maar dan sluit dit mooi jongen, hoor. Van de 58ste keer, zei ik niet correct. Ja, en van 58. En van 58 jaar? Ja. Sure. En hoe lang wil je nog terug in? Is dit de laatste keer? Als mijn gevoel zo bloot als Joert, dan weet ik het net. Dat denk ik dan net. Dan ga je nog wel even terug? Ja, dan ga ik nog wel even terug, hoor. Ja. Ik sta hier nog met Doerde de Vries. Die is op het stuit even voortgroen bij het jong. Maar wat is er nou zo mooi om hier te staan? Nou ja, het is allemaal nog de parel van Friesland, Gasteland. Maar het mooie is, vooral die mensen dat we hier even de show. We hebben een heel soort optreden, maar dit is voor ons even echt dat we erin voor moeten. En dan het koor maar, nou ja, het kan niet missen en het water erbij. Hè? En we kunnen onder Friesland even helpen met mijn vestje, dan gaat het om. Je wilt er hier stempelen. Hoppakee, weer een stempeltje erbij. Ik zal even praten met Riekes van Veen. Ja. Jo bent een van die doorgewinterde stempelaars. En jou heb wat tips, hè? Wat kun je dat even zien laten? Hoe moet je nou stempelen zonder dat je les krijgt van de hand? Nou, ja. Als ze komen, dan moeten ze de kaart hier oplezen. Ja? En dan doe je dit en kleer. Ja, dat snap ik. Maar je hebt hier een speciale techniek met de vingers, hè? Want je moet er net de vinger de recht onderhouden zijn, joh. Nee. De kaart die moet op het plankje lezen. En als de vinger erop, dan kan je net stempelen. Dan pak je de stempel net, dan is het net vlak. Ah, oké. Maar wat is nou mooier? Fietsen of stempelen? Oh, ja, dat gaat wel terug, hè?
61 keer. 61 keer, zo de mythes meneer. Ja. Dat is knap. Ja, zeker. Ja. Ik moet eigenlijk Friesland mijn excuses aanbieden. Want vorig jaar heb ik plechtig beloofd dat dit de laatste. Maar ja, het kriebelt toch weer. Dus ik ben toch maar weer. Maar ik heb 3 kleinkinderen mee, dus ik heb versterking. Ik heb de dikke kleren uitdien. Ik sta hier, ik denk, het is misschien toch nog wel een beetje fris. Maar we moeten gewoon hut fietsen, dan worden we wel weer warm. Ja, ik denk persoonlijk dat die laatste 40 kilometer, die binnen altijd zwier. Want je bent altijd stikken, toch, als je 240 kilometer fietsen. Maar dan krijgen we echt in de wien. En als ik het waarbericht natuurlijk niet jet, maar wat ik al hier zien heb, is dat het dan wienkräft 5-6 wordt. Ja, dan heb je de een in de bek en dan maai ik nog in de wien op. Dus dan zul je Simone Scheffer net op kop rijden. Hoe gaat ie? Nou, ik ga me voor het beter veel, maar ik word minder. Oh. Ja. Dit is de eerste keer? Ja, de eerste keer, ja. En valt het die ta of valt het die aan? Nou, het valt me ta. Tot nou daar. Maar ik weet net wat bij maat, je. Dat klinkt net goed. Nou ja, weet ik net. Ik begin behuiling, denk ik. Ik bedoel, het allemaal zal net komen, maar... Ik ging een lied wetenschapjes, joh. Maar mijn zwager, Jan Postma... En die zo'n tatoeage zetten met mijn naam op het koet... had ik de Elfsteentors fietsen zoeken. Nou ja, en toen weer er 14 die zei... jongen, Chris van mij draaien 100, dus toen fietsen. Toen had ik door het mijn kaartkaart. Ik zei, dat mag wel. Ja, nu zitten we hier voor de camera. In drills. Een man uit Nijgeer die hier even uitpuft op een stoel en hem dan fietst. De motivatie vanwege de tattoo bij de zwager. Nou, van motivatie, dat ik een beetje van, dat krijgt hoe vast net. Nou ja, dan moet je sneller de Duitsboek kennen, hè. De seren voeten masseren, even net op het zadel. Misschien wel koffie met appelgebakje naar de marm. Ja, Jim had die dak omhoog ook, hè? Ja, klopt. Smaken best. Wie poerbest. En dan is nog 44 kilometer naar Starem, Hielpen en Warkum. Wie dat dreeg? Nou, even vorig hier voel het Ganata dit hier. Ja. De laatste 44 kilometer. Naar Spannenburg en ik heb nog nooit zo makkelijk naar Spannenburg fietst. Echt net. Want jij hier altijd in de wien. En nou hebben we voor de wien. Wat heerlijk. Dus, nee, het is echt hartstikke gezellig. Ik sta nu bij de Bregen, die toch best wel een soort een soort bootjemeester die er juist even op uitwollen. Johan is een van de verkeersregelaars die het hier een beetje in goede banen leren had. Johan, want ja, de mensen skanderen al jouw naam, hè? Ja, nou ja, ik ben de Thomas al aan de en waarom zal ik het net doen? Tot, ja. Ja, het moet wel een beetje in goede banen leren worden hier, want hij maakt allemaal havenklappen hier in die Bregen. Ja, dan word ik in de boot net doen. Nee. Dus ja, dat moet ik even zien de verkeerregeling. Oets Broersma, die zit je nou bij mij. 62 keer heen omrijden. Berucht en beroemd, zei je. Iedereen ken jou hier, hè? Maar ik ben er nog net, hè? Nee, dat is weer nog 24 kilometer, maar ik jou chauffeur. Oh, dat maak je. Hoe oud ben je ook? Wat toogst? Nou ja, als ik zo wat rekker in, dan sectioneer je toch met je wijs om te beginnen? Ja, dat weet ik zo wat. Zo wat. Weet je smokkelie? Nou ja, smokkelie ook. Ik ben koud eerlijk. Nee, bij jou hebben we dus je win 15, hè? Begreep ik. Toen je 15 en een heel. Ja, ik ben in november hier, die 27, de rekening maar uit. Ja, maar wat voor die weer dat dan? Jontje 60. Jontje 60, ja, vanzelfs. Maar jou bent op voor de 62 keer. Wat droot jou om dit al hier te doen? Nou, als ik net start, dan gaat het net trouw waarschijnlijk wat aflost. Want dat denk ik er altijd door. Maar kijk hier natuurlijk. Maar... Nee, als je zit hier niet een keer in dat circuit, nou, dan ga je trouw. En nou begreep ik dat 64 keer, dat is het record, hè? Wat zul je er wel komen leren? Mijn Hilari dus, dat helpt. Maar die leeft niet meer, helaas. Maar zul je ervoor gaan? Nou ja, als ik zo'n blijven, dan wel.
Maar ja, ik kan me gewoon ook voortwijden, weet je niet. Hè? Waarom had je toch net zo'n pak, jongen? Vind ik helemaal niks. Helemaal niks. Doe mij dit maar. Nou ben je hem toch bij de eerste helft, denk ik. Gaat het een beetje aardig? Ja, tegenwind is zwaar, maar voor de rest gaat het wel. Ja. Ja, dan fiets mooi die maat Jesse, ja, die zit naast hij. Ja, Jesse, viel hij net een beetje overdressed naast hem? Nee, dan liep ik tenminste nog wat sportief. Dus dan... Dan had dat nodig, zo'n pakje? Ja. Dat wordt hij mooi een sigaret erbij. Is dit nou de optimale tarieting? Ik weet het niet, het is lekker. Mooi dat doen toch? Ja. Had je maar een beetje op je gemak vielen, dan doe je mooi de kleren en dan doe je mooi het sigaartje en dan kom je er vanzelf. Je moet wezen wie je bent. Nou, het wordt je wel wat drokker, maar als ze gewoon troffietsen, dat zou het al het allermooiste wezen. Maar dan mag je net van de fiets afvallen, even snel. Want ja, dat is de eerste patiënt eigenlijk die ik zien heb hier bij de EHBO. Het is niet goed gegaan met jou, hè? Nee, dat klopt. Ik tikte het wiel aan van mijn voorganger. En ja, dan kom je uit het evenwicht. En toen gleed ik over het asfalt. Ja, en dat is niet best, dat is niet fijn. Maar... Ik zie dat je een schaafplek hebt, à la, zeg maar de Tour de France-achtig, hè? Ja, dat dacht ik ook even aan. Maar en ze pikken er me er meteen uit. En ik ben goed verzorgd. Dus je kan weer door. Ik kan weer door. Ik ga voor de laatste stempels en dan rustig naar de Achterhoek. En dan zullen we vrouw lief ook even bijpraten. Maar dat laat maar even thuis doen. En dan zoekt dus een man, misschien 20 hier of zo, op een gewone fiets, zonder versnellingen, grote koer voorop. Boem, boem, boem. Ik zei, giet het wat? Ja. Ja, dat ben de echten, Maaike, dat ben de echten. Wij halen je versnellingen en dit is misschien een beetje zwidder als een racefiets. En dan moet ik omheen en dan heb ik zo'n hekel. Oh. En dat weer nou correct no volgje matten, hè? Lang omlet is het dan Safier en komt plein 14:55 in zicht. De finish in Bolsward van die fietsen Alversteretocht. En de eersten die komen fris binnen, die huppelen super die tent naar binnen om de medaille op te hellen. Maar hoe letter als het wordt, hoe meer als de fietsen zich vurg beginnen te worden. En draven, verhoor het dan in Strompeli. De laatste meter. Ja. Hoe ging het? Nou, beroerd. Ja? Ja, hè? Die laatste stuk net reed. Ja, 15 kilometer. Ja, het laatste stukje van Workum hier, en dat weet mensen. Ja, want het scheen toch wel wat letter binnen te komen, jij krijgen. Nou, nee, ik voel wel wat meevallen, hè? Ja. Wat wie je mooiste moment, Joet, in de boys? Mooiste moment? Nou. Of waar geniet je van op zo'n dag? Ja, van de omgeving. Ja. Een paar weken lang laat mijn eerm in een vreemde bocht. Daarom fiets ik nou op een tandem deze Alversteretocht. Ja, ik ging mijn Bob eerm steken. Nou ja, en die is nog net zo hersteld dat ik dus zelf sturen kan. En dan hebben zij dus regelen dat we dus op een tandem fietsen konden. En dit shirt natuurlijk, kijk. Ja, en dan zoek ik het net onloeken. Ja, dat fietsen zij natuurlijk ik net, dus het mag wel even. Maar is dit je dochter? Dit is mijn skwandochter. Skwandochter, dus dan kwamen we correct dien. Mansje, we kwamen net jouw vriend tegen, of man? Ja, nou, mijn vriend is fietsen inderdaad mee. Ik ben dus niet Fries. Dus ik heb vorig jaar de Elfstedentocht als ontgroening gehad. En nu wil ik me eigenlijk niet fietsen, want echt de helft van de Noorden was voor de vorige keer. Maar goed, voor mijn schoonmoeder moet het maar, ja. Maar volgens die hadden heel lang terug sleet on het Kuier in West, voor een stempel. En die steen je dan stil. En dan zie je twee man met sombrero's op die uit Warkum komen. Die er voor de tweede keer fietsen. En dan vraag ik me ja, waarom die muziek er dan nog bij? Ja, nou ja, dan trekken we een beetje de aandacht. Mexicaanse muziek? Ja, ik nog, erbij. Ja, vind ik meestal mooi. Hoe gaat ie? We zelf ook wel. Ja, gaat best. We gaan nou mooi van de wien, dus
Dat gaat zo mooi wat. Ja, je moet er nog 60 kilometer. Komt dat goed op die tandem? Nou, ik denk het wel. In het Oudemarm zit bierkoud en een snackje. Nou ja, dan kunnen we dan in Staven, dan krijgt ze in van. En dan hebben we dan wel eens in trust, hè. Het traapje om even in die Workum te komen en dan terug in de bos. Ja, waarom niet Mexicaans? Ja, je moet al wat bedenken. Vreedkoek naar deze ding bestellen. Dat we sneeuw krijgen binnen. Dat hebben we de snoei even opgeknoopt. En toch, dan hebben we maar weer een blokje om te fietsen. Er zag een schaap in het land liggen, op een rug, met de poten omhoog, de spattel, en die kon niet weer omhoog komen. Dus ik ben teruggefietst naar het hek toe, erover gesprongen en ik heb het schaap dus weer omhoog geholpen. Nou, deze man die verzint 2 kruisjes, had een skierbrennen en is haast bij de finish in Bos. Dit is eerst even mijn laatste bijdrage kruidje achter de poest van fietsen. Maar die meesten, jongen, langs de kant, dat is echt zo fantastisch. Daar is in Boswet oer de finish, de laatste meters. Ja, ik ben er. Een grote boering met van die mak in de studio. Ja, nou, dat vind ik fijn. Het is toch altijd weer, het laatste eindje is toch altijd weer een hein. Hek van meerdere meesten, ja. Die hudde wien nog even, toch nog even pittig wien. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik hier nog wat oer. En zo ken ik mezelf net. Dus ik fietste hem eruit. Nou, ja. Nou, en hoe doe dat? Hoe kan dat? Er ziet meer power. Het is wel een lietsbietsie verwoenerekken, zeg ik. Ja, even in de traper. Ik hier oer. Ik fietste hem eruit. Nee, nou zeg ik het net bij je, Willem. Ja. Ik ben godverdoor in het park en ik uit de wien houd. Ja, en toen hier oer. Nou, jij hebt het echte verhaal. Oké, maar wie wel leuk? Ja, ik vind het altijd leuk. Ik vind het wel leuk dat ze steeds onderweg van alles aan het doen is. Dus en hek weer even rust, hè. Simone Scheffer, potverdikke, ze had hem ver uitfietsen, hè, de 28e keer. En ze zei het, ik hier oer, op naar de medailles. Dat iemand van onze luisteraars zei van complimenten voor al die vrijwilligers die dit zo fijn mogelijk maken deze dag. Ja, dat horen we steeds eigenlijk. Dat is ook wel heel leuk om te horen. Wij vinden het ook heel leuk om het te doen. We zijn allemaal enthousiast en trouwe vrijwilligers. Waarom doet u dit? Vanwege het enthousiasme van de mensen. Iedereen is blij als hij binnenkomt. Altijd? Altijd, bijna altijd, ja. Dus dit is eigenlijk de beste post om bij te zitten? Dit is eigenlijk de beste post, ja. Hier zijn mensen blij? Hier zijn mensen blij. Dit weer een fantastische dag. Vorig jaar werd het echt een dramatische dag. En Joort weer gewoon genieten. Weinig uitvallers, weinig pech, relatief weinig ongelukken. Dus... getal? Ja, getal. Als je wat normaal is, zitten we op een helft. Dus, en ik qua materiaalpech, echt een super dag. Ik heb me Joert zelf soms wel verveeld. Omdat ik niks te doen. Ja, dus vorig jaar weer draven, vleenen, achter de feit doorrennen. En Joert weer super. Ik hoop dat we nog 2 traaien ook in dienstjes hebben. Ja, want dan ga je terug, hè? Dan wel. Bij deze dat deze dame is. Hallo. Hi, hallo. De laatste fietser. Ja, klopt. Waar u?
huis. Waar bist en waar komst bij? De laatste? Voor ons wel. Oh, okay. Ze komt uit Zandvoort. En je komt uit Zandvoort? Uit Zandvoort. Ja. Voor Omroep Friesland ben jij nu officieel de laatste fietser. Yes. Hoe heet je? Daphne. Daphne, hoe vond je het vandaag? Heel zwaar. Het is mijn eerste keer en ik heb vorige week besloten om mee te doen. Ja, we hadden vorige week een feestje en toen zei ze, het lijkt me fantastisch. Dus zij heeft eergisteren een fiets gekocht. Nee! En ik zei, je gaat niet alleen, we gaan samen. Ja. En ja, we zijn half dood gegaan, maar we hebben het gered. We hebben het gehaald. Hoe impulsief is dat? Nou, een beetje gek, maar... In het reglement stond dat je moest trainen. Dat had ze ook beter kunnen doen. Maar we hebben het gered. We hebben het gered, dat is het belangrijkste. En hoe was die eerste keer? Ik had niet verwacht dat hier zoveel wind zou staan in Friesland. Ik dacht dat in Zandvoort veel wind kon staan, maar hier is echt gigantisch. Maar ja... Vond je een mooi moment onderweg dat je dacht, nou wauw? Iedereen moedigde elkaar aan, dat vond ik heel mooi om te zien. Zelfs kinderen. Er werd niks lelijks gezegd. Het was alleen maar één positieve sfeer. Dat vond ik heel mooi. En wat voor feestjes zijn dat er zulke afspraken worden gemaakt? Ja, mijn ouders die waren 40 jaar getrouwd en mijn vader was 75 geworden. Dus hadden we gewoon groot gevierd en de verkering van mijn neef, dus ze was er ook. De relatie. Ja, en wij wonen zelf in Marsum, dus dat is natuurlijk dichtbij Bolsward. Dus, en het hoort een beetje bij onze familie dat eigenlijk moet iedereen gefietst hebben. En dan word je volledig opgenomen in de familie. Dus bij deze, ze hoort erbij. Ja, helemaal goedgekeurd. En dat wie Juste Joen even vaart zien oren. De laatste fietser die het omkwam in de tenten. Wat een prachtig verhaal, hè? En al die mensen die toen nog op route wienen, zij mochten terugfietsen naar het oude stadhuis in Bolsward. Om daar de laatste stempel op te halen en dat kruiske mooi naar huis mee te nemen. Traditie, sportiviteit, terugzettingsvermogen, gastvrijheid. We zeggen het al je weer voorbij komt deze dag. En zo waar ik dit een dag om meer weer te vieren. Dit wie de Fiets Alvestijdentocht 2023. Bedankt voor het zien en heel graag. Un taco mir.